61% van de Friezen is ermee eens dat de provincie 50 miljoen euro investeren wil in de vernijbouw van het stadion Tialf op het Heerenveen. Dat doet blijken uit een enquête van Omroep Friesland en Eén Vandaag. Provinciale steden nemen waas die besluiten hoeveel geld de provincie in het nieuwe Tialf stekken wil. Het maakt nachts volle het juiste worden op het noordelijke platteland. Boerenorganisatie LTO Noord komt daarom together met de Milieufederatie en de provincie met een verlichtingscampagne. Die zou boeren nu helemaal maatregelen te nemen om het licht in de stal te dempen of uit te dwaan. Dora Elzinga is de laatste poppen die in ziekenhuis de Sionsberg binnen is. Want manje te monsoonhoeren konden er nog vooral die in Dokkum bevallen. Deze weken werden de dwarren van de afdeling verloskunde sletten. Vooral uit Noord-Eerst-Friesland die in het ziekenhuis bevallen willen, maar het tenij naar Ljouwt of Drachten. De inschrijving van de fietsalversterrentocht van Pinkstermandje Takamier is van de morgen sletten omdat het maximumtal deelnemers bereikt weer. De kaarten wienen in 2 dagen voort. Ontsneur konden mensen die de tocht 4 keer of vaker rieden hier een gebruikmaatje van een varingsgroeiing. Vannacht mist en kans op wat regn en een temperatuur van ongeveer 3 graden. Morgen eerst mist en wat stoorijn. We doen deze aan zo'n graden.